Dit is de Volkswagen ID3 Pro S en deze auto heeft een grotere batterij van 77 kW. In deze video ga ik de range testen in dagdagelijkse rijomstandigheden. Ik ga de range testen in de stad in en rond Antwerpen om zo de maximale range te kennen. Daarnaast ga ik ook een tweede range test doen op de autosnelweg om de minimale range te kennen. Ik was ook benieuwd naar hoe lang het duurt om de auto op te laden aan een publieke laadpaal. Dus heel veel praktijktesten in deze video. Dit is het Pro S model. En deze heeft een batterij met een netto capaciteit van 77 kWh. De Pro S is een elektrische auto met achterwielaandrijving en een vermogen van 204 pk. Deze heeft een WLTP-rijbereik van tot 549 km. Het is wel onwaarschijnlijk dat we deze range gaan bereiken, aangezien de temperatuur tijdens onze test zich situeerde tussen de 6,5 en 13,5 graden. Maar ik ben wel benieuwd naar welke range we gaan krijgen in dit weer. Laten we beginnen met het eerste deel van de test. Ik ga de range testen aan lagere snelheden in de stad. Ik wil zo te weten komen wat het maximale rijbereik van deze auto is. Laten we even kijken naar mijn resultaten. Ik heb de batterij geledigd van 89% tot 62% tijdens een testrit van 129 kilometer in en rond Antwerpen. De temperatuur zat tussen de 12 en 13,5 graden. Het gemiddelde verbruik dat ik kreeg was 15,2 kWh. De range op basis van dit verbruik in een stedelijke omgeving aan lagere gemiddelde snelheden bedraagt 507 kilometer, wat eigenlijk behoorlijk goed is gezien de weersomstandigheden. En eigenlijk is dat ook niet zo ver af van de WLTP-range van 549 kilometer. Laat ons nu de range testen op de autosnelweg. Het doel van dit stuk van de test is om de minimum range te weten door deze te testen aan hogere gemiddelde snelheden op de autosnelweg. Ik ga die testen door te rijden aan een constante snelheid van 120 km per uur. Laten we snel even kijken naar mijn resultaten. Tijdens deze test was het al meteen een pak kouder. De temperatuur zat tussen de 6,5 en 9,5 graden en bovendien was het echt heel veel aan het regenen. Ik heb de batterij geledigd van 46 naar 6% tijdens een rit van 139 kilometer. Het gemiddelde verbruik was 21 kWh, dus dit betekent dat het rijbereik op de autosnelweg 367 kilometer is. Als je ook een idee wilt hebben wat de actieradius is in een meer gemengd scenario, de range die ik kreeg uit één lading van 100% naar 5% was 433 kilometer, gebaseerd op een gemiddeld verbruik van 17,5 kWh en met gemiddelde temperaturen tussen de 6,5 en 13,5 graden. Laat ons nu de auto opladen. Voor zover ik kon terugvinden is de laadsnelheid van de AC-boordlader 11 kW. De laadtijd zou rond de 6 à 7 uur en een half bedragen. Je kan ook DC snel laden aan snelheden tot 125 kW. Met DC laden kan het laadniveau van de batterij in ongeveer een half uur worden verhoogd van 5 naar 80%, genoeg voor de volgende 350 kilometer volgens Volkswagen. De meeste laadpalen in mijn omgeving zijn AC-laadpalen. Dus ik heb de auto daar opgeladen. Ik laadde de auto op van 5% naar 100% in 6 uur en 40 minuten. De snelheid die ik kreeg was 11 kW, gebaseerd op de 11 kW ingebouwde AC-oplader van de ID3. Als conclusie kan ik zeggen dat de actieradius van de Volkswagen ID3 Pro S ergens tussen de 367 en 507 kilometer ligt, op basis van vergelijkbare rijomstandigheden, wat zeer bruikbaar is in het dagdagelijkse leven. Als de rij- en weersomstandigheden veranderen, krijg je mogelijk een ander resultaat. Ik heb in de zomer dezelfde test gedaan met de Volkswagen ID4 met een 77 kW accu en daar kreeg ik een actieradius tussen de 397 en 558 kilometer. Dus mijn beste inschatting is dat je in de zomer vergelijkbare resultaten zou krijgen met de ID3 Pro S. Ik hoop dat ik hiermee jouw vragen heb kunnen beantwoorden. Als je nog meer wilt weten over dit model, ga dan zeker naar mijn main channel. Daar gaan nog meer video's online komen, zoals een volledige review en enkele point-of-view video's. Abonneer je ook op dit kanaal voor toekomstige video's.